Nou, ik zie nog even in de kade hoeveel vocht dat er eventueel in zit. Ik zie even dat er nog wat groen aan zit. Nou, vochtige groen dat bloedt vaak wel kleven. De stok is wat ruw, een beetje rustig. Nou, hier zit nog een beetje vocht in. Het is heel krommelig, heel sumier. Maar er zit nog een beetje vocht in. Nou ja, dat wil we eigenlijk graag zien. Dat is het mooiste. Dus dit is een veilige diek? Ja, op zich is dit wel een veilige diek. Maar we houden graag vinger aan de pols. Dus we willen graag zien hoe ze er nou bij lezen. En ja, je weet het nooit. Als je net ter plaatse bent, dan weet je het net. In Saas joggen de meeste dieken in Friesland uit. De grootste problemen van de provincie liggen op dit stuit bij de boeren. De droogte houdt ik de komende tijd aan. En daarmee is de kans groot dat boeren haar land in kwart net meer sproeien maaien. Wij zijn afhankelijk van Isomar, maar net wij alleen nog, maar nog oren wetenschap ook. En wij moeten met elkaar het oprijden om die hoeveelheid zwiet water wat er in de Isomar is, te verdelen. Maar als de tafvoer afneemt en de droogte houdt aan, dan hebben we heel snel het omslagpunt. En wat betekent dat concreet voor een gemiddelde Fries? Nou, voor een bewoner in de stad denk ik, die zal er net zo vol van vernemen. Maar ik denk dat de eerste maatregel wijzen zal in Friesland dat wij een beregeningsverbod aankondigen voor gasland.